Onder Beltsemerdiek bij mijn naam draait een extra pomp op volle toeren, want de gemaal kan het net on. Het waterschip Friesland wie verrast door de grote hoeveelheid water die naar onderen kwam. We krijgen alle dagen een statie van Piet Paulusma. En zij schenken, er is 190 gevallen in Zuid-Bierum. Maar er is bijvoorbeeld 2,5 mm gevallen in Lippenhuizen. Hele grote verschillen. Wie net voorspeld. En daarom ben we nu ook heel druk in het spier om het water waar de grote hoeveelheden vallen, om dat zo snel mogelijk voor te krijgen. In dit gebied van 2300 bunder wij een soort bouwboeren. Die gaan massaal het waterschip bellen om in actie te komen. Vannacht al waren er extra maatregels genomen. Om te zorgen dat de groen weer droog wordt, werd er ook de landbouwmachines weer op het longen kennen om de producten die nog op het longen staan, riappels, bieten, siepels, wattels, om die van het longen te krijgen. Want zolang de groen net droog is, kunnen we dat spul net van het longen krijgen en dan verrot het de boel. Het waterschip verwacht dat binnen 2 dagen het water naar de sletten pompt is en dat het longen weer droog is.